belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Het ministerie van Gezondheid, Milieu en Natuur maakte gisteren bekend dat er een eerste geval van apenpokken is geregistreerd op Curaçao. Het gaat om een persoon die onlangs vanuit het buitenland naar Curaçao kwam en symptomen had van de apenpokken. Een eerste test bleek positief. De uitslag van die test moet nu bevestigd worden door middel van een tweede test in een laboratorium om definitief vast te stellen of het hier gaat om apenpokken. De persoon is in isolatie geplaatst. Sinds Curaçao van Nederland coronaleningen heeft ontvangen, wordt er gesproken over de normering van topinkomens. Daarbij wordt gekeken naar salarissen bij overheids-NV's. Minister van Financiën, Javier Silvania, is bezig met het traject en wil hier beleid op aanpassen. De Extra meldt vandaag dat bij Keurhol, de overheids-NV, 9 mensen werken die meer dan 263.000 gulden per jaar verdienen en dus in aanmerking komen voor een beleidsaanpassing van hun salaris. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Viernes voor die setor de mente te setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você quer cita para sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. Minister van Onderwijs, Cultuur, Wetenschap en Sport, Sitré van Heidoren, heeft in een brief aan staatssecretaris Alexandra van Huffelen gevraagd om de eerste tranche voor wat betreft het opknappen van de scholen op Curaçao. Het gaat om een bedrag van 6,7 miljoen voor 3 scholen. In totaal heeft Nederland 30 miljoen beschikbaar gesteld voor het opknappen van schoolgebouwen op het eiland. Van Heidoorn zelf is momenteel in El Salvador, waarbij hij contact heeft opgenomen om te kijken hoe het land digitalisering in het onderwijs aanpakt. Vanavond vindt er bij het monument van Tula een grote herdenking plaats. Daarbij zullen ook vertegenwoordigers van de Tweede Kamer in Nederland aanwezig zijn en een vertegenwoordiger van het Europees Parlement. Volgens Sibi Basilio, die betrokken is bij de organisatie, is het nu tijd voor de Curaçaose regering om daadwerkelijk te zeggen dat we excuses willen van Nederland en een begin van de herstelbetalingen voor de rol die Nederland heeft gespeeld in de slavernijverleden. Volgens Basilio heeft Nederland veel geprofiteerd van het slavernijverleden en is het nu tijd om Curaçao verder te helpen. De Antilliaanse aannemersvereniging AAV waarschuwt voor een crisis in de arbeidssector. Het gaat om vergrijzing in de bouwwereld. Dat probleem is nijpend, aldus de AAV, en die doet een oproep aan de overheid om te werken aan een oplossing voor het feit dat er veel mensen van relatief hoge leeftijd werkzaam zijn in de bouwwereld en dat de bouwwereld meer open moet staan voor jongeren. Er is een lange weg afgelegd, maar nu is de wet voor dierenwelzijn ook daadwerkelijk gepubliceerd. Dat heeft parlementariër Giselle McWilliam laten weten. Al vanaf 2017 werd er voor het eerst gesproken over deze wet en volgens haar is het belangrijk omdat op deze manier beter kan worden gezorgd voor het dierenwelzijn op Curaçao. Remco Bizantini is blij dat hij weer terugkeert als bondscoach van Curaçao. In 2020 moest hij vertrekken toen de bond Guus Hiddink aantrok. En Bizantini was het daar niet mee eens. In de afgelopen jaren was hij actief als assistent bondscoach van Canada. Daarmee zou hij naar het WK in Qatar kunnen gaan, maar volgens hem is leiding geven aan het Curaçaose nationale elftal voor hem belangrijker dan naar het WK gaan. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.